cursus bij Tresor ben ik mijn poëzieskroon in aanraking kwam. En ik vernam dat dat echt helemaal mijn manier is om me uit te drukken. Dat poëzie is een hele concentreerde vorm om taal te broeken. En dat past helemaal bij mij. Dus daar ken ik de rest van mijn leven ken ik daar wel mee aan de gang, dat gevoel. Poëzie is iets heel bijzonders, vind ik. Een ritme is voor mij een heel belangrijk element van poëzie. Dat zit haast nog voor de inhoudelijke betjutting van woorden. Ik weet net wat het correct is, ritme. Het is net volgens mij iets wat al heel oud is, haast nog voordat de taal zelfs inhoud kreeg. Het schijnt ook dat het ritme belangrijk wie voor hele oude rituelen, zeg maar. Dat er nog geen woorden zijn, maar dat rituelen al vorm kregen mij een ritme, zeg maar zeggen. Dus ik denk dat het al een heel oud element is van taal, nog voordat het inhoudelijke betjutting kreeg. En vandaar dat het, denk ik, ook een wezenlijk onderwerp is, of aspect is van poëzie. Ik voel het ik direct altijd net klappert. Dat is haast een fysieke ondervinding van, nou hek het, of het maar oors, of ik draai het om, ja, dat is voor mij een heel belangrijk stukje van poëzie. Dat mensen het mooi vinden om ernaar te luisteren zonder dat ze weten wat het betekent. Iser Famke. Zo goed, Famke Ivanhoe alleenig in de vierter rint. Op griene lezers gaat zij als een ridder over het paad. Bij stieve skonken en ruchte reeg is zij het Iserfamke. Scherpe rijden teken je geheimschrift in haar hand. Dan doekt zij hastig als een lietse rieger onder.